Hartelijk welkom in de fractiekamer van GroenLinks op het stadhuis. Lekker warm, heel anders dan de vorige keer toen wij bij jullie werden ontvangen en bij Windkracht 9 in jullie headquarter in die grote tent. Maar ik heb begrepen dat de opname daar niet zo goed van was, dus dat moet dan nu over. En ik denk dat de klimaatomstandigheden hier wat gunstiger zijn. Maar welkom. Ja, ik denk dat het stadhuis inderdaad wat beter geschikt is voor die windbelasting. Ik heb het een en ander gehoord over de vorige keer. Onder andere dat het bar en boos was, dat de EHBO-tent omgewaaid is en dat die met verenigde krachten weer overeind moest geholpen worden. Dus ja, dat was eigenlijk al een beetje een cadeautje, denk ik, als je daar aankomt. Het was heel leuk om te doen en even de handen uit de mouw te kunnen schudden, te steken en te kunnen meehelpen en te proeven wat de sfeer was. Ja, dat is echt een verademing af en toe, moet ik zeggen. Om gewoon eventjes met een paar vuilnisbakken heen en weer te kunnen sjouwen tussen een discussie door of iets. Helaas heb ik nu last van mijn knie, dus dat gaat iets moeilijker. Zou je in het kort een heel kunnen vertellen wat het vorige gesprek in heeft gehouden? Nou, Edgar heeft ons vooral gevraagd van wat Occupy voor ons is en hoe we het tegenkomen. En ik denk dat het goed is om dat dan maar opnieuw te doen, hè? Dus ja, de Occupy-bewegingen, daar horen we natuurlijk allemaal heel veel van. Ik heb vooral uit de krant begrepen wat het allemaal inhoudt. Ik heb ook gezegd van, ik ben heel sympathiek tegenover de algemene gedachten. Waarbij ik niet het idee heb dat ik exact weet waar jullie voor staan. Maar ik weet ook niet of jullie dat met elkaar allemaal gelijk vinden. Maar wat ik heel mooi vind is dat het een beweging is die zegt van, nou, het gaat zo niet langer met de manier waarop we onze economie hebben ingericht. En waarop grote welvaartsverschillen ontstaan. En we voorbij gaan aan alle schade ten gevolge van onze enorme consumptiedrift. Mm-hmm. Als je het hebt over het onder druk zetten van het klimaat. En het creëren van armoede in de wereld. En dat spreekt me heel erg aan. En ook de beweging van onderop. En dat jullie de moed hebben om daar op dat Malieveld te zijn. Dus ik vind de gedachte heel sympathiek en de signaalfunctie belangrijk. En ik ben ook heel benieuwd hoe jullie verder gaan met concretere acties met elkaar. Ook om een groter bereik te hebben en ook om echt een verschil te gaan maken. Ja, nou ja, een onderdeel van wat wij willen doen is dus gewoon gesprekken met de politiek aanknopen. Debat organiseren. En ook proberen dus inderdaad de dialoog in de maatschappij op gang te brengen. Jij noemt de signaalfunctie. Ik zie dat zelf ook als een heel belangrijke functie van Occupy. De andere is, daarmee samenhangt dus vooral het mobiliseren van de massa in Nederland. Veel mensen zijn er zich nog nauwelijks van bewust. Hoe eigenlijk vanuit de financiële wereld op dit moment gewoon de overheid en de samenleving gegijzeld worden. De huidige crisissituatie. Dat daar gewoon echt iets aan gedaan moet worden. Willen onze democratie en ook onze andere maatschappelijke doelstellingen op lange termijn goed kunnen realiseren. Ja, en ik hoorde ook dat jullie de stad ingaan om met mensen te praten. Dat vind ik ook een heel goed initiatief. Inderdaad, wat je zegt van om mensen bewust te maken van hoe dat systeem in elkaar zit. En waar heel veel mensen en de aarde gewoon de dupe worden van iets wat eigenlijk niet zo verschrikkelijk belangrijk is. Namelijk dat consumeren en consumeren. En dat er één groot sector garen bij spint. Namelijk die financieel-economische branche. Ja, ik hoorde dat er weer een 36% inkomensstijging was in de top van het Amerikaanse bedrijfsleven. Dat staat wel in een schril contrast met wat er mondiaal op economisch gebied gebeurt. Het is een beetje bizar dat dit in die combinatie gebeurt. Ja, ik ben het helemaal met je eens. En je ziet dat ook in het klein al. Je ziet dat ook gewoon in de lokale politiek. Je ziet het natuurlijk ook in de Nederlandse politiek. Waar we niet bijvoorbeeld aan de hypotheekrenteaftrek beginnen, waar mensen een huis hebben die het op zich prima genoeg hebben. Waar we tegelijkertijd wel allerlei voorzieningen op het gebied van armoedebestrijding korten, waardoor mensen die het al krap hebben, het nog krapper krijgen. Ja, hypotheekrenteaftrek. Mijn achtergrond is zelf stedenbouwkundige. Ik weet dat Hugo Primus al minstens 10 jaar geleden al gezegd heeft dat als we kijken wat verhoudingsgewijs de sociale woningbouw gekost heeft begin jaren 70, dat een stuk minder is dan wat wij op dit moment uitgeven aan het subsidiëren van de bovenlaag van de Nederlandse samenleving in hun huisvesting. Ja, mensen die dat eigenlijk helemaal niet nodig hebben.
En mensen, en waarmee je ook nog een markt verziekt, hè? Want je houdt ook nog die markt zo kunstmatig in stand. En dat vind ik wel aansprekend ook in het denken van die Occupy-beweging van jullie. Van dat je toch wel kijkt naar waar gaat nou die druk van uit om dit systeem dat we hebben met elkaar in stand te houden. En wie is daar slachtoffer van? En wie spint de garen bij? En dat moet je niet zo willen met elkaar. Dat moet je heel zichtbaar maken. Nou, en ik denk dat jullie daar een goede stap in zetten. Ik denk niet dat een heel groot iets wat het in stand houdt gewoon puur angst is. Als je het over de hypotheekrenteaftrek bijvoorbeeld hebt. Dat wordt natuurlijk ook in stand gehouden door de angst dat er een klap gaat komen als die wordt afgeschaft. Wat natuurlijk niet onrealistisch is. Ik weet het niet. Ik geloof niet dat het zo angst is. Kijk, er gebeurt wel het een en ander. En iedereen die, al die politici die tegen zijn, die putten zich ook uit om al die vreselijke voorvallen aan te halen. Maar volgens mij gaat het gewoon om belangen. Het gaat gewoon om belangen van mensen die geld krijgen en dat willen blijven houden. En die het geen donder uitmaakt. Of mensen aan de andere kant van de wereld of ergens aan de andere kant van hun stad het beroerd hebben. Daar gaat het om. En dat is die hebzucht. En ik vind het heel goed dat je dat aan de kaart stelt. Het zijn dus ook de belangen van mensen die misschien overgerepresenteerd zijn in de politiek. Tenminste, als het om invloed en macht gaat. Nou ja, overgerepresenteerd. Ze worden gerepresenteerd. En de VVD is de grootste partij in Nederland. Mm-hmm. Daar zitten toch wel veel belanghebbenden, denk ik, bij het instand houden van de hypotheekrenteaftrek. En die zijn niet overgerepresenteerd, maar op de een of andere manier is die partij ontzettend groot. En zijn dat mensen die allemaal belang hebben bij dit systeem. En ik weet niet waarom dat is. Ik mag toch hopen dat die mensen niet zo onverschillig zijn en de ogen sluiten voor wat er aan de andere kant van de wereld en aan de andere kant van de stad gebeurt. Mm-hmm. Voor een deel zal dat wel zo zijn, maar voor een deel is dat misschien ook wel een bewustwording waar ze doorheen moeten en waar we allemaal ons best voor moeten doen, ieder vanuit zijn eigen rol, om dat zichtbaar te maken. Ja. Zie dat de tweedeling in de Nederlandse samenleving, dat die eigenlijk ook steeds sterker toe aan het nemen is. Natuurlijk in het PVV-verhaal eerst dat de tweedeling allochtoon, autochtoon die min of meer gecreëerd is. Nu dus ook tussen arm en rijk de kloof eigenlijk steeds erg weer aan het vergroten is. Dit jaar zijn er 15% meer mensen, deze maand 15% meer mensen die op de voedselbank aanspraak moeten doen. Ja, dat wordt meestal genegeerd. Vanuit Occupy hebben we nu ook een actie gestart om mensen te bewegen om hun kerstpakketten naar de voedselbank te brengen. Ik ga morgen daar een praatje houden. Hoe staan jullie tegenover dat verschijnsel? Ja, dat is natuurlijk heel vreselijk om dat te zien. En kijk, wij zijn hier vanuit de lokale politiek in Den Haag actief. En in Den Haag is ook echt het toonbeeld van een heel gedeelde stad. Waar ook fysiek de scheidslijn loopt met de Laan van Meerdervoort tussen de mensen op het zand en de mensen op het veen. Mm-hmm. En dat is een enorm grote verschil in rijk en arm. En we hebben enorm veel armoede in Den Haag. 1 op de 5 kinderen in Den Haag groeit op in een gezin dat onder het minimuminkomen zit. Nou, dat is echt heel schrijnend. En zeker als je dan ziet dat dit kabinetsbeleid ertoe leidt dat de armoede alleen maar toeneemt. Hè, dat zijn de cijfers die afgelopen weken zijn gebleken. Nou, dan zijn we helemaal op de verkeerde weg bezig. En dat moeten we laten zien. En daar moeten we mensen gevoelig voor laten zijn. Maar ik herinner me nog altijd, het is van jaren geleden, dat minister Zalm, die ging geloof ik in de Albert Heijn, ging die eens proberen een maaltijd bij elkaar te verzamelen voor het inkomen van een bijstandsmoeder. En die man die ging gewoon speklapjes kopen, want die dacht, nou, dat is goedkoop. En die had geen idee dat dat helemaal niet kan met zo'n inkomen. Dus mensen staan daar ook heel ver van af, van wat het betekent om rond te moeten komen van weinig geld met kinderen. En dat zijn wel de mensen die besluiten nemen. Nou, en dat zie je op Nederlands niveau al. Maar als je naar wereldniveau kijkt, is dat natuurlijk alleen nog maar sterker. Die grote afstand tot mensen en hoe die mensen leven. En dat een gevolg is van de keuzes die je maakt. Ja, je ziet in Den Haag nu ook dat het stadsbestuur erg onder druk staat vanuit de Rijksoverheid om bezuinigingen door te voeren. En er zijn dus een aantal zaken die daarvoor sneuvelen. De stadsboerderijen zijn als een voorbeeld genoemd al eerder. Wat vind je van de manier waarop op dit moment het college in Den Haag omgaat met de noodzaak voor de bezuiniging zoals die is opgelegd? Dat vind ik heel waardeloos om het maar zo te noemen. En ik vind ook de manier waarop jij er ook over spreekt, dat is het verhaal zoals zij het vertellen. Hè. We worden geconfronteerd met de bezuinigingsnoodzaak van het Rijk. We worden gekort.
En er moet natuurlijk bezuinigd worden, maar dit college maakt keuzes. Dit college kiest er wel voor om de OZB, dus de belasting voor mensen die een huis hebben, te verlagen. In een tijd dat iedereen moet krimpen, gaan de mensen die een huis hebben bij dit college, waar ook de PvdA in zit, die gaan erop vooruit. Met een bedrag waarvan ik denk van nou, in de Vogelwijk krijgen ze €40 per jaar bij. Nou, dat ligt die mensen echt niet wakker van. Maar dat zijn wel de keuzes die dit college maakt. En dit college kiest er ook voor om parkeerplaatsen aan te gaan leggen. Vanochtend was ik aan de naam van Meerdervoort bij mensen die zich zorgen maken over ruim 200 bomen die gekapt moeten worden en rijen geparkeerde auto's. Alleen omdat dit college parkeerplaatsen wil aanleggen. Dat kost geloof ik 4,5 miljoen per jaar. En ondertussen schrapt dit college met PvdA wel dat ouderenfonds en het fonds voor chronische zieke mensen. En die mensen die gaan er dan aan het eind van het jaar €250 op achteruit. En die merken daar wel wat van. Dus het verhaal van we moeten wel bezuinigen en dus doen we al deze vreselijke dingen, dat is eigenlijk helemaal niet waar, want ze maken keuzes. Nou, en dit college kiest er ook voor om mensen die al onder druk staan, verder onder druk te zetten, ten gunste van mensen die het eigenlijk al heel prima hebben. Ja, oké, dus eigenlijk kunnen we ook zien dat ook op het niveau van de stad Den Haag, als ik dit zo hoor, dat vanuit Occupy kunnen we ook wel bijna zeggen dat er ook wel redelijk foute keuzes worden gemaakt vanuit een sociaal duurzaam perspectief. Het gebied van natuur en milieu gaat er natuurlijk ook het een en ander mis landelijk. In Den Haag is daar dus ook sprake van dat er dus in bestemmingsplannen een beetje bizarre dingen gaande zijn. Nou weet ik niet precies wat het voorstel is, maar misschien zou je dat kunnen uitleggen. Ja, we gaan toevallig vanavond in de Raad daar een punt van maken. Maar in bestemmingsplannen heb je verschillende functies. Die worden gewoon aan gebieden in de stad toegekend. Wonen, bedrijfsruimte, maar ook groen en natuur. En die functies hebben een bepaalde bescherming. En natuurfuncties hebben een ruime mate van bescherming. Groenfuncties minder, want dan mag je bijvoorbeeld verharde paden doorheen leggen of iets anders. En nu is het voorstel van dit college om al het groen in Den Haag te bestemmen als gewoon groen. En niet meer natuur. Alleen de Natura 2000 gebieden te bestemmen als natuur. Dus daarmee beperken ze de groengebieden die beschermd worden tot de Natura 2000 gebieden. Dus dat betekent dat heel veel groen in de stad Den Haag niet meer wordt beschermd zoals het nu wel het geval is. Ja, ik heb begrepen dat daar ook stukken van de ecologische hoofdstructuur, kerngebieden en verbindingen onder vallen. Ja. Dat is natuurlijk belachelijk dat een stuk ecologische hoofdstructuur in de praktijk ook gereduceerd zou kunnen worden tot een grasveld met een schelpenpaadje. Ja, ik ben het helemaal met je eens. Het is echt een schande. Want die ecologische verbindingen, dat is juist een hele goede vinding vanuit Nederland. Het is vanuit het Nederlandse Rijk ooit bedacht. Ik geloof een jaar of 10, 12 geleden. Europa neemt dat ook helemaal over. Omdat dat is een manier waarop je, als je weinig groen hebt, dat wel met elkaar kunt verbinden. Zodat je dieren een grotere leefruimte geeft. Zodat ze zichzelf in stand kunnen houden. En door die verbindingen. En het is helemaal waar wat je zegt. Dit college zegt nu van nou, die ecologische hoofdstructuur. Die verbindingen tussen die groengebiedjes die zo nodig zijn voor het in stand houden van populaties. Die verbindingen, dat is gewoon groen. En dan mag je dus inderdaad een pad doorheen leggen. En alleen Natura 2000, dat is het Westduin Park en nog een stukje Wapendal, dat blijft dan wel beschermd. Maar dat gaat een heleboel verloren daardoor. Zijn er geen mogelijkheden hier vanuit de provincie ook om de gemeente terug te fluiten? Want we praten toch over een structuur die wel degelijk de gemeentegrenzen ruim overschrijdt. Zelfs landsgrenzen in veel situaties. Nou, de bestemmingsplannen, dat is wel een bevoegdheid van het college. Maar waar het gaat over de provinciale ecologische hoofdstructuur, denk ik dat de provincie wel bevoegdheid heeft. Ik weet niet hoe dat precies zit. Maar je ziet natuurlijk wel op rijksniveau, dat die vreselijke bleker met zijn 72% bezuiniging op groen, dat die gewoon die hele ecologische hoofdstructuur, dat hele beleid schrapt. Dus wat wij als Nederland ooit hebben bedacht met die ecologische verbindingen en die ecologische hoofdstructuren, wat Europa overneemt van dit succesvol moeten gaan doen, dat gaat datzelfde. Nederland haalt daar nu een streep door. Dus als Bleker een streep haalt door het ecologische verbindingenbeleid, ja, dan denk ik dat de provincies niet echt heel veel positie hebben om dan steden als Den Haag, waar we van zeggen van nou, laat lekker zitten, om die dan aan het jasje te trekken. Ja, het is een beetje jammer natuurlijk dat wij op die manier eigenlijk duurzame oplossingen voor Nederland als geheel, op sociaal, op economisch, op ecologisch gebied laten vallen. En waarvoor? Om de staatsschuld iets verder in
terug te dringen en om een aantal bankiers en een paar jongens in Wall Street en mensen die zij die ze hier tot een vriendenclub kunnen rekenen en te kunnen financieren. Nou, volgens mij is de keuze van dit kabinet en ook van dit college gericht op de economie. En als je kijkt naar die natuurbezuinigingen van Bleker. Bleker maakt de natuur ondergeschikt aan economie. En die zegt van nou, je hebt heel veel procedures en die staan allerlei economische initiatieven in de weg. Nou, dan moeten we gewoon weg met die regels, dus weg met de bescherming voor natuur. Nou, dat is gewoon dat je niet meer inziet van wat GroenLinks vindt. Van, kijk, ik zie natuur en de rijkdom van de aarde als de drager van de welvaart. En welvaart in een breed begrip als het welzijn van mensen. Dat is de randvoorwaarde voor ons leven en voor een goed leven. En dit kabinet zegt nee hoor, wij maken de economie bovengeschikt. Ook welvaart in de meest smalle zin. Uiteindelijk kunnen we alleen maar bestaan omdat deze planeet een bepaalde hoeveelheid zuurstof, een bepaalde hoeveelheid voedselproductie beschikbaar heeft. Ja, als we daar een lokaal of een nationaal belang boven laten prevaleren, dan zitten we uiteindelijk op lange termijn onszelf in de weg. Ja, nogal. En jij noemt het jammer. Nou, het is zeker heel jammer, maar het is heel kortzichtig en het is heel Ik kies voor kwalijk. Understatements. Ja, nee, nee, inderdaad, het is een enorme understatement. Het is heel kwalijk en ook een bedreiging voor het leven van de mensen ook op de aarde. Ja, Dirk, heb jij misschien nog een suggestie voor het gesprek? Ja, alleen als een suggestie heb ik dat ondanks de nijpende situatie voor de minder draagkrachtige wij toch iedereen een vrolijk kerstmis willen toewensen. Super, dank je Dirk. Ja, en met een heel goed initiatief van jullie om iedereen op te roepen om zijn kerstpakket naar de voedselbank te brengen. Dat is een heel goede, concrete daad. Ja, wellicht heb je gisteren ook een bericht doorgekregen vanuit de burgemeester. Dat er dus wat betrekking tot het Occupy-kamp wat beperkingen zijn opgelegd. Onder andere de mogelijkheid om de burgemeester zometeen koffie aan te bieden als hij nog eens op bezoek zou willen komen. Wat ik betwijfel is hiermee een probleem geworden. Zou je nog een tip kunnen geven aan de Occupiers? Op welk gebied? Nou ja, ten aanzien van de communicatie van de burgemeester naar ons toe, dus gegaan is. Ik heb het bericht van gisteren heb ik niet meegekregen, maar ik weet wel dat er inderdaad, kijk, het gaat natuurlijk allemaal om vergunningen van jullie actie en wat er allemaal wel en niet mag. En ik weet wel dat er eerder al jullie mediawagen verwijderd moest worden, omdat je niet het groot vast ding op het Malieveld mag zetten. Maar ik geloof dat het in Den Haag toch al een stuk beter gaat dan in New York en in Rotterdam. En volgens mij is Van Aartsen best een heel coulante man in die dingen. En volgens mij, de tip is gewoon blijf on speaking terms met hem. En geef gewoon duidelijk aan vanuit welk belang je komt. En heb ook een beetje aandacht voor waar hij voor staat. Wat hij gewoon moet doen. En dat is ook gewoon een bepaald toezien dat bepaalde regels worden nageleefd. En volgens mij kan dat heel prima samengaan. Ja, nou, het gevolg van de laatste politieoverleggen is nu wel dat dus het koken op gas in de tent, wat ja toch al een heel bazaal iets is bij het verblijven in een tent, dat nu verboden is. En dat, ja, dat levert enorme problemen op. Uiteindelijk ook voor de veiligheid en de gezondheid van de occupiers die hiermee beschermd zou moeten worden. Wij hebben vanuit Occupy hebben toch wel sterk de indruk dat hiermee ook Van Aartsen het gelijkheids- en het proportionaliteitsbeginsel niet in acht neemt. Ik heb verder nog geen contact gehad met de mensen van ons legal team, maar we zijn hier uiteraard niet blij mee. En we vinden wel dat vanuit de gemeente, tenminste vanuit de burgemeester, wel een grens overschreden wordt. Dat de bepaalde zaken die aangevraagd worden niet worden toegestaan. So be it, dat er een mediawagen wordt weggesleept. Ik kan me dat zelf heel goed voorstellen. Maar dat inderdaad een eenvoudig iets wat als een gasfles die in wezen over de hele wereld, overal en ook in vergelijkbare situaties voor een tent standaard gebruikt wordt, dat niet mogelijk zou zijn, ja, dat is eigenlijk bizar. Nee, ik wens jullie juristen daar heel veel succes mee. Volgens mij heb je daar wat aanknopingspunten. Maar ik moet je zeggen, ik heb er zelf te weinig verstand van om dat precies te kunnen beoordelen.
Het Malieveld is natuurlijk geen kampeerplaats. Dus wat dat betreft kan ik me voorstellen dat je sommige dingen wilt weren. Maar zoals jij het nu schetst, dan klinkt het inderdaad ook niet heel proportioneel. Maar ik denk dat dat een juridisch ding is waar jullie juristen veel meer in thuis zijn. Ik ben wel heel benieuwd hoe dat gaat bij andere gebruikers van het Malieveld. Hè? Of die, als het moment dat er het circus staat, zouden die mensen dan ook nooit een kopje koffie zetten met gebruik van een gastankje? Dat vraag ik me toch echt af. Volgens een aantal mensen op het veld gebruiken zij precies dezelfde installaties als wij. Nou, dan denk ik dat je een punt hebt als je zegt dat het gelijkheidsbeginsel onder druk staat. Oké. Jouw tijd begint natuurlijk ook te dringen. Je bent een druk bezet mens, neem ik aan. Ik denk dat ik je hartelijk wil bedanken voor de koffie en voor een fijn gesprek. Nou, heel graag gedaan. En fijn om het twee keer te hebben kunnen doen. Ik vond het leuker bij jullie in de tent. In ieder geval veel meer avontuurlijke ervaring dan hier lekker warm met een kopje koffie uit zo'n automaat. Maar we hebben jullie graag ontvangen. En dank en alle goeds voor jullie goede werk.